De Vision Villa op Landgoed Het Loo is de eerste vakantiewoning geschikt voor gasten met een visuele beperking. De woning lijkt weinig te verschillen van andere landalvakantiewoningen, maar voor mensen met een visuele beperking zijn er grote verschillen. Dat merk je al bij aankomst op het park. Onze receptiemedewerkers heten u van harte welkom. Bij aankomst ontvangt u een welkomstmap met praktische informatie over het verblijf en de omgeving. Deze informatie is beschikbaar in braille en in grote letter. Ook de parkplattegrond en de menukaart van het restaurant worden in braille en in grote letter aangeboden. Daarnaast krijgt u een koffer uitgereikt met verschillende braille en grote letterspellen en de penfriend. In en om het centrumgebouw is beleiding aangebracht, zodat men makkelijker de weg kan vinden naar de receptie, het restaurant en het zwembad. De Vision Villa is volledig aangepast voor gasten met een visuele beperking. Zo is buiten bij de entree extra verlichting aangebracht en is bij de inrichting van de woning rekening gehouden met contrasten. De accommodatie heeft een geavanceerd verlichtingssysteem dat iedere gast naar eigen wensen kan instellen. De map met bedieningshandleidingen van de aanwezige apparatuur is in braille en grote letter beschikbaar. Ook het gebruik van de sprekende penfriend is praktisch. Deze pen legt het gebruik van apparatuur uit wanneer die wordt aangewezen. De Vision Villa is voorzien van een grote flatscreen tv, een eenvoudig bedienbare radio en een telefoon met grote toetsen. In de slaapkamer staat een sprekende alarmklok met een duidelijke display. Het gasfornuis is voorzien van thermokoppel. Deze sluit automatisch de gastoevoer wanneer het vuur gedoofd is. Ook aan de hond is gedacht. In de woonkamer staat een hondenmand en de hond heeft alle vrijheid in de omheinde tuin. Kortom, de Vision Villa biedt gasten met een visuele beperking een onbezorgde vakantie. Bel voor meer informatie of reserveringen 0900 8842, 20 cent per minuut.